De dij begint op het tiert van gewoon politici in Den Haag. Kamerleden uit Friesland, Greensland en Drenthe komen bij elkaar voor het zogenoemde Prinsjesdij Maasbrachtje op het Escherpaleis in de stad. Een mooie gelegenheid om bij te praten op de dij van de troonrede. Middags is het dan tiert voor de koets. Dit hier geen gouden, maar een glazen koets. De gouden koets wordt namelijk opknapt en het wordt het fjouwer hier. En dan vanzelfs het moment van Prinsjesdij, de troonrede. Leden van de Staten-Generaal. Op Prinsjesdag zijn alle ogen traditioneel gericht op Den Haag. Maar vandaag zijn ons hart en onze gedachten in de eerste plaats bij de inwoners van Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius. Wij leven alle intens mee. Aan het begin van deze kabinetsperiode was er nog sprake van een krimp van 1%. Dit jaar en volgend jaar is de verwachte groei 3,3 en 2,5%. Toch merkt niet iedereen de economische groei voldoende in het dagelijkse leven. Het is daarom belangrijk dat meer mensen gaan profiteren van de economische voorspoed. In Brussel blijft Nederland zich hard maken voor een Europese Unie die oplossingen biedt voor vraagstukken op terreinen als veiligheid, migratie en klimaat en energie. Om te voldoen aan de normen voor kwaliteit in verpleeghuizen wordt in 2018 een eerste stap gezet naar een budgetverhoging van 435 miljoen euro. Leven de koning! Hoera! Hoera! Hoera!